En een goedenavond, lief Dreumels en Dreumelennekes. Van harte welkom op de 32e pronkzitting van carnavalsvereniging De Dreumel. Allemaal van harte welkom. Als dan welkomheid, dan moet ik ook natuurlijk welkom heten onze opperdreumel, burgemeester Vassal, met echtgenoten. Dan wil ik ook, heel belangrijk, ook even een applaus huren, een geweldig applaus namens de Dreumel, maar ook alle drums die hier zitten, voor de mensen die zo dadelijk hier aan het filmen zien, bij de kiekers van Rosa, allemaal van harte welkom. En we zitten weer allemaal wel fijn hier in het gashuis, dat er weer in de puntjes verzorgd is. Maar hou even rekening mee, een paar dagen geleden stond hier de opperdreumel op de receptie van het nieuwjaar. En toen zei de opperdreumel, het is niet het gashuis, het is ons gashuis. En ons gashuis, dan denken we aan het tweegevul. En wij, dat zien we met z'n allen. En het is niet alleen, blijft beperkt, niet alleen tot Horst, maar het gaat ook iets verder, een paar kilometer verderop. Daar stroomt Modermaas. En Modermaas heeft verschillende mensen hoogwater bezorgd. En ik doe hier, vanaf deze plaats, namens de hele vereniging. En de vereniging zelf is weer afgegaan door elke avond 333 gulden en 33 cent over te maken. Doe ik vanaf deze plaats op jullie een beroep, op jullie solidariteit. Door in de foyer stuurt een bus. En die bus is bestemd voor de watersnood. En nou even goed luisteren. Het weegevul, het osgevul. Wij Limburgers helpen ons Limburgers uit de watersnoodramp. Of niet soms? Zij hebben ons al gekend. Wij zitten hier nou lekker hoog en druig. Maar wij mogen vanavond dan ook lekker even ervan gaan genieten. En het genieten, dan moeten we niet alleen zorgen dat er in die bus veel geld komt. Dat moet dan niet klinken, dat moet ritselen door. Als er de beurs opengetrokken werd. Ik ga verder met welkom heten, heer. En dan ga ik welkom heten de jongens die al bijna een half jaar, bijna dag en nacht, naar de box werken om de carnavalswagen van onze nieuwe prins klaar te krijgen. De Raad van Elf onder leiding van Hein Marcellus. Dan welkom onze ceremoniemeester G met zijn dansen Marietjes, Sylvie en Yvonne. De schildknapen van de prins, de mensen die klaar stonden, die als het ware, zoals in wielertermen dat zeggen, de prins uit de wind moeten zetten. Dat zien dat de adjudanten Marius en Ger. En we gaan weer een trapje hoger en dan komen we terecht bij de prinses, ons prinses Caroline, met zijn koninklijke doorluchtigheid, prins Lam de Eerste. Natuurlijk, ik kijk hier naar mijn rechterhand, voor jullie links, daar zitten ze dan, de Multale Hofkapel. En daar staat nou deze keer niet Ger met een heel handeltaak. Daar staat deze keer met een stukje te zwaaien dan. Onze Herman Nelissen, die vanavond gaat dirigeren. En die zorgt met zijn hele club voor de muzikale omlichting. En daarbij zit een gastspeler, de trompetist, Piet van Kempen. Allemaal van harte welkom en succes met jullie allemaal. Zo, het spitsenstraf, het aanwerk is gemaakt. Ik ga je zo dadelijk verzoeken aan die Hofkapel een muzikale opening. Leef drummers en drummen in de kist. Ik verzoek u allemaal even inhaken, even gaan goed vastpakken. Want we gaan een tjonkelnummer inzetten. We beginnen met een sneeuwwals. En ik hoop dat we echt net zo'n Scandinavië mogen beleven als gisteravond. Want het wordt een avond en van te dromen zo mooi zat in elkaar. Ik wens u vanaf deze plaats allemaal en een bierstig, schone, vaste avond samen.
Leef Dreumels en Dreumelindekes. Dit zien als jongste telgen de dartenvullentjes van de Dreumel, de junioren dansgarde. En de junioren dansgarde die brachten nou voor de eerste keer de gardedans. Het is een eerbetoon aan de prins. En dat hebben ze op een fantastische manier gedaan. Waar glummer van mij. Dat kunt u hier wel bekijken voordat ze het onder de knie hebben. En ze hebben er heel hard voor geoefend. En gisteren ging het goed. En vanavond ging het nog beter zelfs. Ik zou willen vragen of jullie door, niet alleen voor de prins, maar ook een eerbetoon aan ons Dreumels en Dreumelindekes, een spagaat. Alsjeblieft, een spagaat kan er wel af, denk ik. Ai, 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 ai. En dat zonder kraken. Dankjewel, Leef Dreumelindekes. Het was sprankelend, het was fris van de lever. Het kortom, het was hartveroverend om hier naar te mogen kijken. En ik verzoek dadelijk ook dan van onze prins een ruursk in ontvangst te nemen. En als prins Lam even naar voren komt en bij de trap gaat staan, dan krijgen jullie dadelijk allemaal een mooie roers die jullie dik en dwars verdiend hebben. Dan kan ik ook nog even vertellen, ik heb ook een beetje gelet op onze prins. En onze prins net al zit zich te begaaien. Die zat er te glimlachen, echt hoor. En het glimlach van oer tot oer, zeg zo eens. Maar die heeft echt genoten van jullie. En niet alleen de prins, maar ook de prinses uiteraard. Prins, en het mooiste wat een de prins mag doen, een ruurske en misschien is er nog iets extra bij. Prins Lam. Intussen ga ik al die hofkapel een beetje opwarmen, want na dat ruurske zullen zij zo direct een buurtmars inzetten, want we gaan naar boven brengen de liedjes nummer 2 en 4 van de liedjesavond van 16 oktober 1993. Het is alweer een paar maanden geleden, maar het waren liedjes die stonden als een cd en het zijn liedjes waar we nog veel over spreken en zullen spreken. Deze liedjes die zullen direct gezongen worden door Jacques Truyen, Jacques Jenneskes, Petri en Marion Boerts. En ik verzoek dan ook de hofkapel nadat Lam zijn laatste verplichting, zijn laatste mooie groet heeft overgebracht aan zijn jongste dansgarde. Verzoek ik nou dan een buurtmars alstublieft. Studio. En wij gaan luisteren naar het liedje Kom in de Meerthal. En mensen, ik moet ook allemaal meezingen, net als gisteravond en net ook als meergenomen natuurlijk. Wie wacht er eventjes? Kom in de Meerthal over de drempel, gaat in de Meerthal door die deur. Kom in de vasten overstempel en brek met alledaagse sleur. Kom in de Meerthal over de drempel en zet uw zorgen aan de kant. 3 dagen van feesten in de tempel, het hoes van prins, van God, van het ganse Dreumeland. Na jaren van handel in koeien, schuif en paard, de de Meerthal en Vierhal, maar dat is toch geweest. De gasten overstempel is nou op zijn best. Kom in de Meerthal over de drempel, gaat in de Meerthal door die deur. Kom in de gasten overstempel en brek met alledaagse sleur. Kom in de Meerthal over de drempel en zet de zorgen aan de kant. 3 dagen van feesten in de tempel, het hoes van prins, van God, van het ganse Dreumeland. Gesporten en heel toe de Meerthal de gebroed, maar dat is nou ook opgedoet.
laatste en schoonste momenten in deze hal. We vieren boven bruiloft met de carnaval. Kom in de meerthal over de drempel, zat in de meerthal door die deur. Kom in de vaste overstempel en brek met alledaagse sleur. Kom in de meerthal over de drempel en zet de zorgen aan de kant. 3 dagen voor feesten in de tempel, het hoes van prins, Parot, van het ganse dreumeland. Kom in de meerthal over de drempel, gaat in de meerthal door die deur. Kom in de vaste overstempel en brek met alledaagse sleur. Kom in de meerthal over de drempel en zet de zorgen aan de kant. 3 dagen voor feesten in de tempel, het hoes van prins, Parot, van het ganse dreumeland. 3 dagen voor feesten in de tempel, het hoes van prins, Parot, van het ganse dreumeland. Leef Dreumels en Dreumelindekis, dit was Jacques Jenniskis en Jacques Truije. Die zongen Kom in de meerthal en kom alsjeblieft in die meerthal, want met de carnaval is er wel veel los. We praten wel voorheen worden 4 maart, maar met dinsdag is er ook een gezellige 4 maart door als er de bruiloft bezig is. Leef Dreumels en Dreumelindekis, we gaan over naar liedje nummer 2. En liedje nummer 2 zal gezongen worden door de gezusters Petri en Marion Boerts. En die gaan zingen, die vertrekken vanaf de statie de Vastenavondstrein. De conducteur is de kastelein. Lekker aan de boemel, even zoet en toemel. Elke vee is een station, elke tap is een perron. De conducteur is de kastelein. We zitten in de boemeltrein. Op 3 dagen reizen is geteld. De kastelein het wisselgeld. Het zijn opgroeide schendje voor. We zitten alweer op het goeie spoor. We gaan als een trein. De conducteur is de kastelein. Lekker aan de boemel, even zoet en toemel. Elke vee is een station, elke tap is een perron. De conducteur is de kastelein. We zitten in de boemeltrein. En ergens daar bij een perron, door stier en jongske toch zo schoon. Zeg leven schat, blijf nou eens staan. Het vlotje van de chef is al gegaan. We gaan als een trein. De conducteur is de kastelein. Lekker aan de boemel, even zoet en toemel. Elke vee is een station.
Hier is de kastelein. We zitten in de boemertrein. We zitten in de vastenovens boemertrein. Oeh, oeh. Hey! Nou, Goedenavond. Samen. Je zult wel denken, en trio, dus zie je toch een duo? Daar heb je geliegen. Want een duo is eigenlijk een trio waar er een van ziek is. Wij zien in Hoors het meeste joekskapel. Ke. Nou weet wie alleen. Het is duk meer joeks als kapel. Ke, want wij kennen er de neut niet van. A cappella zien wij op ons best. Ja, toes onder de dakkapellen. In het begin wisten wij van toeten nog blozen. Vongen alt ijzer tussen de kleffe zuk en dronken er ons 2 vuur af. En toen gingen we herrie schuppen. Bij moeders mechjes. En die zagen, blazen gij maar eens een toentje lager. Want dat giet nooit gelijk. Ja, maar dat komt. Wij toeten ieder voor zich. Nee, als trio. Met een zeker. Oh ja. Ik heb mijn toet gepoetst met het hara-lepke. Dat zou je me anders niet zeggen. Koop de geo maar zijn lepje. Oké, flepke. Wij gingen ook in de toeter toeten. Stond door zo'n opa met zo'n allerwetse korte bokser. Weet wel, waar je haast weer eens doorheen kijkt. Wie zagen nog? Ziet maar voorzichtig opa, anders weer er nog verkeerd. Ja, en dat hij maar uitkijkt. Want ze jatten tegenwoordig toch al zoveel antiek. Antiek, antiek, lingerie zullen bedoelen. Haha, Cleopatra's onderboksen. Tanga-slipjes. Te stelen. En die zien deur. En je hebt ze niet lang aan. Wat je snotnaas. Doet je maar. Bij slot, daar wordt er niet gejat. Want daar hij ze nog. Een echte broek, mam. En daar wordt er niet verkeerd in. Weet je wat ze tegenwoordig ook jatten? Ja. Groeilampen. Jo, wat stom. Dat zit het toch?
Als je licht meeneemt in een duister. Volgens mij jatten ze toch het liefste geld. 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 Wat is nou geld? Ik zeg me altijd zo. Trouw nooit om geld, want lenen is veel goedkoper. Geld stinkt, zeggen ze wel. Maar je kunt er toch wel hele lekkere deodorant voor kopen. Wat? Ja, maar ons hoeven ze niet te kopen. Wij blozen gratis. Voor niks. Ja, gratis voor niks. Dat is wel goedkoop. Maar ja, voor de gasconsumptiebonnen. Wij blozen het liefste boeten. Met mooi weer. Dan trekken wij de raboet met de toet. Ja, door het Bertelsbroek, de stuksbeemde, de pijlslap, de kolk en de drink. Ja. En wat je dan toch allemaal zit onderweg, wat? U bent anders te hoes in een ooievaar. Mij wel 3 in 1 en half. Daar kost wel een nest zitten. En de kindjes kunnen al bijna lopen en dan stiet het er een bierster nog. En laat me nou altijd gedacht hebben dat het een trekvogel was. Is het ook? En als je dan dinsdags over de meert loopt, dan is het net of de oma's tegenwoordig de kindjes krijgen. Ja, want je zit op de markt haast niks als gries hoor en kinderwijs. Hé, maar nou moet ik u toch nog eens wat vertellen. Les zag ik 2 ooievaars geuns in die Nieuwweek rondvliegen. Kijken ze door een sloopkamerraam naar binnen. Huur ik de ene ooievaar tegen de andere zeggen, nou moeten de toto's zien. Oh, en strak kriegen wij weer de schuld. Bij de gemeente kunnen ze ook wel een ooievaar tussen de keierpoten. Waarom dat hè? Hebben ze er ook weer een bede, hè? Rioolbelasting. Breurke van ontroerend goed en milieuheffing. De gelukkige elders, B en B. Ja, dat kan nog net. Toes is er nog. En dan stiert eronder, wij rusten tot 3 uur. Tot 3 uur, ja. En dan pauze zeker. Nou eens over dat milieu. Ja, Wij moeten met het milieu in het reine komen. dat vind ik ook. Laag de maar eens allemaal milieubewust. Dan benaar. Weet hoe het moet? Laag ongroen, grasgroen. Want door dat broeikaseffect wordt ons jeugd maar hoe langer hoe groter. En hoe langer hoe schonder. Want we hebben en schoon in Hoors. Miss Hoors, Miss Limburg. Miss Nederland. Oh nee, dat was jammer genoeg en te hoog mis. Over missen gepraat. Ja, We zien het ene plunkje nog niet kwijt aan de pielhaas. Of we hebben weer een nee klein plunkje terug. Een drumelke. Keplaan Bronnenberg. Bronnenberg? Bronnenberg? Dat zal toch geen zoen? Wij zijn ook naar de Horster Revue geweest. Gij ook? Schoon wat.
Ik ben van Hoors. Vergeten doet het nooit meer. En druk is het te horen, wa? Iedere avond, volle bak. Al was het maar half zo druk in de kerk, dat kon zo zijn dekens in de laag niet meer houden. Weet je wat deze moet doen? Ja. Die moeten ze noveen houden tot Sint-Clara. Ja. En je krijgt wat je vraagt. Het kost hem natuurlijk wel een hartverwarmende advertentie. Ja, dat is toch nog altijd beter als op een houtje bieden. Het is toch gek, wat? Naar de kerk, daar willen ze nimmer heen. Maar ze lopen wel allemaal rond met een kruis in de box. Trouwens, over boksen gepraat. Hebben we geen schoon boksen, hè? Ja, wa? Daar kunnen we fijn in blozen. En hard, man. En in de hemel denk ik dat ze ook wel hebben bezuinigen zien. Mende, Je gelooft toch niet echt dat ze door nog rieste pap eten, wa? riezenpap? Nee. Met al dat water dat we gehad hebben, is dat nou zeker hemelse modder. Want ik huurde het geplunken en de communicantjes vragen. Je wilt toch wel allemaal in de hemel komen? Knikten de communicantjes allemaal braaf? Alleen één kindje niet. Die zag niks. Wil je niet naar de hemel? Vroeg het geplunken. Nee, zag het kindje. Ik wil naar Euro Disney. Of naar de Efteling, hey. Of naar de kindermeer. Ja, de kindermeer. Weet wie, horen er ook weer alleen aan het blozen. Toen was het al ziek. Weet wie met toeten. En ons kels, die waren teut. Oeh ja. Zo teut. 'S'nachts lagen de boksen in bed en zelf hongen ze over de stuur. Wat zou je dat toch zien, hé? Met mijn mens, die praat tegenwoordig zo duk in zijn sloop. Zou je het niet baten als je hem overdag wat meer aan het woord liet? Ha, ha, ha. En die familie daar, die praat door de neus. Oh, Guus. Verkeerd zeker. Nee, mond versleten. Ja, dan kuip je zich toch zeker in een eethoek. Maar. Kende je die toen nou nog niet? Goed ken ik die. Welke moet je hebben? Toentje Baarts, toentje Christiaans, Flits toen, Ozen toen, de Stielse toen, Hoef toen, ja, Hoeven ja. toen, zat. Sinderzijt. Oh, En hoe ving de deze? maar mens. Jan van den Ede, Gleidsboom. Ja, Jan van den Ede, ja. Video Jan. Want die filmt has alles in Hoors wat beweegt. Dan zal hij op de gemeente wel niet filmen. En als de Jan daar s'avonds naar bed gaat, dan zegt hij tegen zijn vrouw: oh Mia, ik vind u zo'n goeie vrouwke, hoor. Ik zou je wel in uw oerlelijke willen bieden. Och gek, zegt Mia, hier dat gij uw gebed gewonnen hebt, sloop ik al lang. Nou, nog eens wat anders. Ja, Hadden jij
van Wittenhorst aan de deur en 100 gulden lot gekocht? Wat nee? Ik niet. Ze kosten geen 1000 gulden wisselen. Ik kijk wel naar een televisie. De ene quiz over de andere. En dikke prijzen, man. Zelfs auto's. Sunt en jomer dat in Hanske Zandroed is geschied. Weet je dat nog? Kom maar naar beneden en sla je slag. Naar beneden? Wacht eens even. Waar heb ik dat dukker gehuurd? Misschien is de quiz wel wat voor onze voors. Verdikke joh, want die kent pas Nederlands. Hoorsters met haar. Die kent zo op de televisie. Chique schoonheid is dat. Zat. Misschien kan hij wel een talkshow doen. Ja, praat met Herraad. Hey, als die van Oost nou niet zo duk ziek waren, Ja. dan kosten we ook nog wel een quiz doen. Schoon. Wie van de drie of... Zeg, zullen we hem eens opgezoeken? Ja, dat kosten we wel eens doen, ja. Nemen we een fruitschaal mee? Waar is het goede koopst? Ja, dat weet ik ook niet. Maar laat u niet popen. Zullen we dan maar gaan? Willen we dat maar doen, ja? Maar eerst moeten we nog wat zeggen. Ja. Wat je ook doet en wie je ook ziet, zorg dat je met carnaval biestig geniet. Alles met moed. Drink ook niet uit. Weet wie zien er ook. Maar wel met ons treut. Wees jij er nou uit met reden? Dus, volgens Paul, stuur ons maar naar beneden. Vast en avond zijn.
Dreumels en dreumelinnekes, zo aan het begin van het nieuwe jaar hebben wij met ons dreumelkoor er ook geweldig zin in. En we gaan meteen maar van start met een tweetal liedjes. Eén gaat over een fenomeen wat de laatste maanden zo in de straten van Horst, wat je daar gewaar kunt worden, de parkeerwachter. En daarvoor zingen we een liedje, daar kunt de parkeerwachter ook invullen, maar met hem samen nog een 40 andere mensen en wij vertellen allemaal wat die doen en dat liedje het Hoe doet het?
Dit was de parkeerwachter. En omdat wij allemaal hier uit Horst komen en het in Horst zo schoon vingen, is het volgende liedje ook getiteld Horst zo schoon. En je mag het allemaal meezingen. De tekst van het refrein is heel makkelijk. Het gaat van la la la. En het volgende liedje dat wij voor jou gaan zingen, dat gaat over de liefde. En niet zomaar over gewone liefde. Nee, dat gaat over de liefde van ons voor het beer. De liefde voor het beer. Mensen, laat ons allemaal zingen. Over iets wat wij allemaal erg beminnen. Laat ons zingen over het hele lekkere beer. Lekker beer, dat kreeg de heer.
Het de geer en de grote, en de kleine, of het hem allen. Drinkt de lever een piepke, of en een halve. Deze met even hoe wij hem drinken. Pak uw glas. Pak uw glas. Hoi. En laat ons klinken. En schud maar in. Schud maar in. En schud maar in. Schud maar in. En schud maar in. Schud maar in. Ja, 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 schud hem nou maar in. En maak maar vol. Maak maar vol. En maak maar vol. Maak maar vol. En maak maar vol. Maak maar vol. Ja, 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 maak hem nou maar vol. Het is de liefde. Het is de liefde. Het is de liefde. Het is de liefde voor een wereld. Het is de liefde. Het is de liefde voor een Pak dat glaske eens in de hand. Want op een keel, daar stiert alle has in brand. Het wordt nou tijd dat je eens aan gaat denken. Als het nog giet, hoe dat je moet gaan drinken. Gij schud hem toch maar niet zo weg in ouwe nek. Dat is zond van dat grij. En het stiert ook nog bierste gek. En schud maar in. Schud maar in, ja, schud maar in, schud maar in, en schud maar in, schud maar in. Ja, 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 schud hem nou maar in en maak maar vol. Maak maar vol. En maak maar vol. Maak maar vol. En maak maar vol. Maak maar vol. Ja, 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 maak hem nou maar vol. Het is de liefde. Het is de liefde. Het is de liefde. Het is de liefde voor een wereld. Het is de liefde. Het is de liefde voor een Het vetje lekte. We gaan besluiten, Dreumels en Dreumelinnekes, met ons programma. En we zingen de potpourri van 2 Horster slagers. Misschien dat hier het straks wel niet meer. Vroeg nou niet voor. Wie hebben een vaste oversting? Wie en ik. We zijn de eerste
we're all so wide awake. Get up, get out of bed. Clean up this mess. Get dressed. And this room had better be regulation before breakfast, my little pig droppings. Or kill, kill, kill. But it's in the middle of the night. But it's in the middle of the night. And if this floor don't shine like the top of the Chrysler building, your backsides will. You understand? Yes, Miss Hannigan. What do we say, Annie? I love you, Miss Hannigan. Why any kid would want to be an orphan is beyond me. It's the hard knock life for us. It's the hard knock life for us. Static says we get tricked. Static says we get tricked. It's the hard knock life. Got a folks to speak of so. It's a hard knock road. We all rock like it. Stand up, full empty bellies. Stand up, full. It's a hard knock life. Don't it feel like the wind is always howling? Don't it seem like there's never any light? Once a day, don't you want to throw the towel in? It's easier than putting up a fight. No one's there when your dreams at night get creepy. No one cares if you grow or if you shrink. No one drives when your eyes get red and weepy. From the crying you would think you couldn't sing. Empty belly life, rotten smelly life, full of sorrow life, no tomorrow life. Santa Claus we never see. Santa Claus, what's that? Who's he? No one cares for you, us, me. When you're in an orphanage, it's a hard knock life. You'll stay up. To this stuff shines like the top of the Chrysler building. Kill, kill. Yank the whiskers from her chin, little pig dropping. Jab her with a safety pin. An orphan. Make her drink a Mickey Finn. Nobody loves I love you, Miss Hannigan. Get to work. Split that bed. Stop that floor. Oh, it's my shoe. And I mean, start now. It's a hard knock life for us. It's a hard knock life for us. No one cares for you, us, me. When you're in an orphanage, it's a hard knock life. It's a hard knock Leef Dreumels en Dreumelindekes. Dit Regine ons junioren dansschade. Ons netjes, die echt op een ontzettend leuke manier hier een fragment hebben gebracht van de musical Annie. En
we hebben gezien, ze worden echt lekker gebeld. Hoe zo'n jong mens zich heerlijk kunnen uitleven. Dat wilde ook, als je zo'n zoepnikkel in de buurt hebt, dan worden wel gebeld. Hè. Maar ik heb gisteren al verteld tegen hun dat ik een telefoontje had gekregen van Barry Stevens. Maar nou is Jacques de Code aan de telefoon. Wat moeten we ermee? Nou, alle gekken op een stuk schuur. Ik wil er niet met dit mee zeggen dat dit echt wel zo mooi gebracht is. En dat ook niet alleen mooi gebracht, maar er zit ook een stukje choreografie achter, een heel moeilijk woord. Het kunt erop neer, dan moeten toch eerst allemaal die stapjes moeten allemaal ingestudeerd worden. En dan moet eerst allemaal uitgewerkt worden. Daar zijn ook enkele dames en heren mee bezig. En ook die verdienen natuurlijk zo dadelijk ook een groot applaus. Maar één ding is zeker, jullie hebben al tot nu toe het hart gestolen bij Carnavalsvereniging Dreumel. En niet alleen bij de vereniging, maar ik denk bij alle leefdreumels en dreumelinnekes. Het ruurske hebben al gekregen, en limonade, en ieren limonade heet dat. Dat stuurt dadelijk in de foyer op jullie te wachten. En dat hebben jullie dubbele en dwaas dik verdiend. Of niet? Leefdrums en drumelinnekes, we gaan over naar het volgende programma. En jullie horen trek onder applaus. En met de klanken van de buurtmars van de Multaler Hofkapel worden jullie naar onder gebracht. En we brengen naar boven het eerste kwartet van deze avond. En dat zien dan ons hondstrouwe Wazelvotte. Een buurtmars, bedankt en hou je wel. Toen ik net die wachtkamer binnenkwam, toen dacht ik nog, zou je niet allemaal veel mee zien? Maar je zit wel, ik ben direct aan de beurt. Ja, ik ben zo wat ziek, maar dat komt ook door mijn ziekenfondspakket van het WGZ. Verrekte gauw ziek. Ja, want ik mende vanavond eerst nog niet te komen. Maar want ik heb me vanmorgen toch weer een kop in. Ja, ik heb soms van die migraine aanvallen. Ben ik naar de apotheker gegaan. Ik zeg, dit is een duurtje van die monocetica acetester van salicylus-achide. Oh, zegt hij, zeg maar gewoon als printjes. Ik zeg, ja, maar die naam die kost ik zo moeilijk onthalen. Ja, en toen waren er nog een beroepswerkeloze bij de apotheker. Die kwam trekzalf halen. Want toen hoorde ik nog dat een apotheker zei, oh, steunzolen zien er ook. Ja, ik heb zo al hier wat boekpijn achter mijn rug. Ja, ik heb zelfs een keer mijn been gebroken. Met schaken. Ja, toen wou ik het paard verzetten. En toen sloeg hij mee. Hij heeft een dokter met het ganse been in de gips gezet. Want toen zei je nog 3 weken geen trappen meer lopen, zei hij. Maar, wat was dat een geplaar, zeg hem elke avond even die regenpiep omhoog te geklauteren. Maar ik ben er goed van hersteld. Want ik zeg nog tegen een dokter, ik loop nog beter als voor de tijd. En als dat werkelijk zo is, zet je, dan moest hij eigenlijk ook eens een keer hersenschudding krijgen. Ja, deze bril, die heb ik zelfs via de dokter. Want ik ging toen naar hem toe en toen zei ik tegen hem, ik zeg, dokter, ik zeg niet goed meer. Ik zeg, zou je dat aan mijn oor liggen?
Door aan de moor zit hij hangt een plaat. En lees eens wat erop staat. Ik zeg, kun je dat zelf niet? En toen stuurde hij mij naar het ziekenhuis toe, naar een oogarts. Maar, wat ik geplaar zeg om in het ziekenhuis en een oogarts te vingen. Maar want ik zeg op een gegeven moment tegen zo'n verpleegster, ik moet naar de oogarts. Ja, zegt ze, dat wordt volgens mij wel tijd, want je zit hier op de kamerafdeling. Maar met die bril, die bevalt mij goed. Maar want ik zag straks nog in de mens, die heb ik nog nooit gezien. Ja, ik ga zo altijd geen naar een dokter toe. Maar want ik vind een dokter, die moet ook leven. En een dokter die schrijft hoe dat een recept doet. En dan gaat hij mij naar een apotheker toe. Ja, want ik vind een apotheker, die moet ook leven. En die apotheker die geeft me dan tabletten. En als ik thuis kom, dan gooi ik die in de kakel. Maar want ik vind dat ik zelf ook moet kunnen leven. Ja, ik heb les nog een afspraak bij een dokter af moeten zeggen. Toen was ik ziek. Maar want toen belde ik hem op. En toen zit je nacht een streepje door. En dan komt de mens je beter ziet. Ja, en dan kom je door in zo'n wachtkamer. En dan meestal moet er ook nog een oor wachten. Niemand zegt er wat. Ja, en dan zeggen ze spreekwoord tegen. En dan kun je ook wel zo'n libel of Margriet gaan lezen. Van 13, 14 weken oud. Of zo'n folders alcohol tijdens het werk. Les heb ik nog in een folder gelezen. Help de dokter zuipt. En dan moet ik dan naar binnen toe. En net voordat ik naar binnen wil gaan, komt er een mevrouw de wachtkamer in te rennen. Dokter, zegt ze, dokter, ik ben vanmorgen hier op onderzoek geweest. En zou je het misschien kunnen dat ik mijn corset hier heb laten liggen? Ja, zegt een dokter, niet dat ik het weet, zegt hij, niet dat ik het weet. Oh, zegt ze, dan zoek ik nog even verder, want ik ben ook nog bij een tandarts geweest. Jo, en toen mocht ik naar binnen toe en toen zei een dokter, wat mankeert eraan, zegt hij. Ja, ik zeg, dokter, ik zeg, als ik dat wist, dan was ik niet gekomen. Zeg, maar tussen kop en vuus. Zeg, niet meer de volle 18%. Zeg, oerpien, koppien, boekpien, wintertie en een sneeuwbel. Zeg, maar voor de verder rest kerngezond. Hij schijnt me met een lampje in het rechteroor. Kijk me aan. Schijnt nog een keer in het oor. Kijk me weer aan. Ik zeg, dokter, ik zeg, je kunt er niet doorheen kijken, want ik heb er links een wetje in zitten. Kleed u zich maar eens even uit, zegt hij. Mooi. Ik heb al veel patiënten gezien, maar ik heb er nog nooit gezien met zo'n grote.
En zo'n lange boeksnavel. Ja, ik zeg, dokter, ik ben vaandeldrager bij de schutterij. Ja, maar jong zit, is dat niet lastig, zo'n groot geval? Ja, ik zeg, dokter, dat heeft zijn voor- en nadelen. Ik zeg, na het douchen is het ontzettend lastig. Ik zeg, want dan heb ik een handdoek extra nodig. Zeg maar, zomerdagen op het strand, dan is het weer gemakkelijk. Maar want de gebroken, dat is portemonnee. Ga toch maar eens even op die tafel liggen zitten. En toen lag hij er ook nog papier op. Ja, ik zeg, dokter, ik zeg, maar daar heb ik geen last van. Hij mee aan het onderzoeken. En toen zei hij, heb je vroeger een rode hond gehad? Ik zeg, nee, maar wel een blauwe jojo. En toen moest ik nog op de hand blozen. Maar mijn vrouw zei dat waren om te kijken of er geen deuk in ons zat. En toen zei hij, hebben ze wel een keer op sokken onderzocht? Ik zeg, nee. Zeg maar wel een keer op koffie aan de Duitse grens. En toen peek hij mijn pols was. En toen keek hij of zijn loertje gelijk stond. Want toen zei ik nog, dokter, ik zeg in mijn hart aan. Ja, jong, zet je, daar hoeft u geen zorgen over te maken. Dat zal ook aan zijn leven van mij gaan. Voor die wintertienen zei hij, moeten eigenlijk naar een orthopoot toe. Maar ik zal er nou wel een spuit voor geven. Ik zeg, ho, dokter. Ja, jong, zeg je, dat doet geen pijn. Want die naald, die heb ik al zo dik gebroekt. En in boek zegt hij, toch kan ik geen diagnose van vaststellen. Maar ik denk dat het door een drank komt. Ik zeg, dokter, ik zeg, dan kom ik wel een keer terug als je geen nuchter ziet. Hij schreef me een recept uit. En toen zei hij, dat komt over 14 dagen maar terug. En daar bewaarde de urine. Ik na een week die secretaresse gebeld. Ik zeg, ik moet de volgende week terugkomen bij een dokter. Zeg, en ik moet de urine bewaren. Zeg, kan ik niet eens een paar flessen komen brengen? Ik de week erop met mijn flessen rek naar een dokter toe. Kom ik in de wachtkamer. Velt er me ook nog een fles kapot. De box zei ik net. Ik kijk op de tafel, wat Leto en nee libellen en nee Margriet. Ik zeg, hebben we een dokter? Ja, zegt zo'n vrouw, maar stel erom maar niet te veel van vuur.
Want die dokter die had een man een jaar behandeld tegen geelzucht. En toen kwamen er een paar zaken dat een Chinees was. Net voordat ik naar binnen wil gaan, komt er een mevrouw en meneer de spreekkamer uit. En ik huur nog dat een dokter tegen die vrouw zegt, en fikse keelontsteking, en fikse keelontsteking. Het recept goed innemen en 5 dagen niet broten. Toen huur ik nog net dat die man tegen de dokter zegt, dokter, als ik ook een keer een plezier kan doen, dan zeg het maar. Ik met mijn flessenrek naar binnen toe. De dokter het onderzocht. Alles in orde, zegt hij. Ik zeg, dokter, mag ik even bellen? Ik kreeg mijn vrouw aan de telefoon. Ik zeg, vrouw, ik zeg, godzijdank, allemaal kerngezond. Zegt de dokter, hij heeft het onderzocht. Ik zeg, je hebt niks kunnen vinden, niet bij mij, niet bij jou, niet bij de kinderen. Ik zeg, en ook niet bij jou en oma. Maar ik zeg, dokter, ik heb nog steeds een aardig gevoel onder in de boek. Ja, zegt hij, heeft al een keer de griep gehad? Ik zeg, nee, die pakt me meestal na de vakantie. Ja, en voor dit boek heb ik me toen runderfoto's moeten laten maken. En dan kreeg ik de volgende week de uitslag van. Maar voor de uitslag kunnen eigenlijk het beste bij een huidarts zien. Daardoor had het de uitslag al meestal voor het je binnen ziet. Ja, want ik zeg vanmiddag nog tegen de vrouw, ik zeg, ik heb weer pijn in een boek. Ja, maar zegt ze, dat doet omdat u maakt, zegt ze, er zit niks in, die is leeg. Maar straks krijgen ze zelf over kop in. Ja, ik zeg tegen haar, ik zeg, nu heb ik nog een levensverzekering afgesloten van 2 ton. Oh, zegt ze, daar ben ik blij om. Dan hoef ik in vervolg ook geen dokter meer te roepen als je ziek ziet. Ja, mensen, gezond en ziek zien, dat zijn 2 verschillende zaken. Maar en een dokter, die is pas goed als je ook beter kan maken. Maar 1 ziekte hebben wij Limburgers allemaal. En dat is ook maar goed. Wij hebben allemaal het carnavalvirus in ons bloed. En daar komt je nooit meer vanaf als je die ziekte hebt. Want die zit ook niet in het ziekenfondspakket. Vastenavond samen. Ja. Gitaar niet uit. Beatbox. Ja, muziek niet uit, hè? Goedenavond, dreumels en dreumlinnekes. Ook wij zien er weer. De hoeveelste keer, dat weten we zelf ook niet meer. Ja, mooi dan ook een beetje met ons. Ja, weet wat je vanavond weer van alles wil gaan brengen. Maar tussendoor hebben we ook een telefoon meegebracht. En dat gaat eigenlijk om het volgende. Iedereen, daar kun je volgens mij de problemen kwijt. In de libel, daar vraagt het aan Mona of weet ik veel. Vanavond kunnen de Wazelvatten bellen tijdens dit programma voor maatschappelijke problemen in het bijzonder van Horst. Het nummer wat we hebben is 4711, vergeet niet die achterveur. Maar we willen beginnen met een ganz ander liedje.
we willen je nou meenemen naar een klein paradijs. Een eilandje in de grote oceaan, Tahiti. Alt mooi weer, ruisende palmen en jongens die op het strand al achter mooie vrommen aan zitten. Die meestal niet al te veel om het lief hebben. Het liedje het Meri, Mari, Mori, wat origineel betekent mooie mechjes, mooi weer en hoe mooi de liefde wel kan zien. Meri, Mari, Mori. Meri, Mari, Mori. Speli, spali, speur. Sleri, slari, sloeri. Het is flauwekul. Mechjes op Tahiti. Die hebben het vingen het hier lekker. Lekker elke dag goed weer. Meri, Mari, Mori. Vili, voli, vau. Sleri, slari, sloeri. Wat een slap verhaal. Mechjes op Tahiti. Ik weet niet waarvan. Hebben kleine rieten raksjes. Aan en hoed en aan en hoed en aan en hoed en aan en hoed. Roet ik het doet, het rieten raksje is nou hoed. Wat voor de microfoon daar? De telefoon is kapot. Wie heeft die lien gelaagd? Ik zal maar Tring zeggen. Ja, ik kan Martin van de Kerkhof al bellen, maar ja, gewoon. Als de telefoon er niet doet, helpt er niks aan. De telefoon doet het niet. Zeggen jullie maar Tring? Goed zo. Telefoon. Met wie? Oh, je takken van de dorpsgroot van de Meertrik. Of wat? Of de Meertrik straks aangegeven wordt op de aanslagborden bij Horst als een R73 klaar is? Nou, ik zag net Harry Perenboms, die kan ik dat eigenlijk wel persoonlijk vragen, maar ik denk het niet, Kijk eens, als dat gebeurt, dan begint Amerika te zaniken, de Melderse, broken ze Voorst misschien, Lotem, misschien nog wel de Schaak. Gewoon plaats de kort op die borden, dan is trouwens zo en zo het endzeuk. Persoonlijk namens de Wazelvoorten, alleen met 2 grote trekpleisters, vind ik. Nee, weer Lohorst en Meerdal, dat bedoel ik niet. Nee, gewoon de ene kant Liesbeth, de andere kant Interchalet. Klaar. Oké. In de lente begint het oud en het deurt tot Sint-Jan. Typisch iets van deze streek, het sperje steken. Soms koud, soms heet, soms regen
en Duk Stuven. Het witte goud van de sperjesboren, het wordt gehaald bij ons van het veld, gestoken bij het ochtendgloren, alleen maar het stinkend geld. Een leger van sperjesstekkers trekt er iedere morgen weer op uit. En wat doen die daar op de plak, net zoals wij het afgelopen jaar? Wij zoeken de ganse dag naar schuren. Hoe meer dat we beuren. Want voordat wij het kupje zien, zetten wij het meester in. Het moet ontzettend gauw, want anders wordt die blauw. Anders wordt de sperjes blauw. Gauw, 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 anders wordt die blauw. Vul het kapje zien, moet het meester in. Ja, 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 gauw, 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 anders wordt die blauw. Wat is dat toch een gesjouw? Sperges vroeg in alle vroegte, gaan weenend naar de plak. En lopen door de reeën heen, met mest en sperjesbak. We kijken naar de bende, en als we schurken zien, dan gaan we aan het dappen, en daar giert het meester in. Gauw, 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 anders wordt die blauw. Vul het kapje zien, moet het meester in. Ja, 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 gauw, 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 anders wordt die blauw. Wat is dat toch een gesjouw? En er wordt niet alleen gedapt, er wordt ook gegapt. Gij wel. Ja, ik heb het zelf gezien. Ik stond er een 20 meter vanaf. Hij heeft mij niet gezien, maar ik weet wel wie het was. Jantje Nabbe. Wie? Ja, wie was er ook, maar die liep erachteraan. Jantje Nabbe. Potverdorie. Was illegaal aan het dabben. Had ik niet gedacht van Jan. Achter in de pers. Wel wie het van hoes. De politie gaf hem een proces. Dat vind ik krijg goed uur. Jantje hij. Het mes in de test. Zo borden zijn hier natuurlijk. Tuurlijk. Hi, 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 ha, ha, ha. Ik stond erbij en ik keek ernaar. Jantje Nabbe. Dabbe die die die, Was een dabbe. dabbe die da. En wie vakelabbers. Liep door achteraan. Ik zag die flabbe. Samen dabbe, Jantje Nabbe. dapte ma. En wie vakelabbers. Liep door achteraan. En wie? Wat? Wo? Ja, Louis vakelabbers. Liep met de bekske erachteraan. Ik geloof dat de telefoon hier. Hallo? Met Riek van den Nederland. Hey, Riek, Riek, voordat je wat vraagt. Hoe heeft het met de kerstboom gegaan? Veel verkocht? Ja, ze worden niet duur, nee, maar luister, ik ga er tweede kerstdag ook geen nat meer aan zitten. Oh, die had je eerder vorig jaar al uitgegooid. Ja, dat is al. Maar Riek, overal.
of wij een bestemming weten voor de veranda van nou. Ja, alleen in die tuinmeubels hebben is zoveel aan. Nee, dat klopt, ja, dat klopt, ja. Ja, dat klopt. Of gij wat weten als rustpunt voor de processie naar Tinderen. Exact. Geen moment dat die er niet kunnen. Schoon, Riek. Geen probleem. Geen probleem. Maar misschien kunnen er gewoon ook weer Heinekenplaten ophangen, Heinekenvlagen en een priesliest. Je wilt geen café beginnen. Nee, dat hoef ik niet, Riek. Dan zet er gewoon op. Vandaag en morgen gesloten. Dan liekt het toch wat. Komt het tenminste bij Horst binnen. Dag, Riek. Een klein beetje nostalgie. Je weet er allemaal wel in het te staan en een dikke aldenboom. Meestal in een eik, de generaties zet zijn komen, maar ook zijn gaan. Waar veel herinneringen van misschien naartoe gaan, maar wat zou je de herinneringen van die boom, die door generaties lang stiert, naar ons mensen zien? Als die boom dat zou kunnen vertellen, hoe zorgt dat er dan uit? Daarom het liedje, als die boom zou je kunnen vertellen. Als den boom is ons vertellen wat hij nog allemaal wist en hoeveel kleine hondjes daar ooit hebben gepist, van muskes die dos lentes weer maar de uren bocht. Als jongen door weer schiepte, vluchtte de oude in de lucht. De boom gaf zijn schaduw in zomerdag aan het vuur. En aan den boom weer rustte en dronk wat koude tier. Hoe mensen daar beregen, voor het schoelen bleven staan. En wat soms jong en mechje, stiekem daar hebben gedaan. Als den boom is ons vertellen van rust in vroeger dagen. De diep nom zien die nacht, er was nog geen gejaagd. Het kost toen nog niks geven, hoe lang of dat iets duurt. Want wat vandaag niet klaar kwam, was morgen aan de beurt. Als den boom is koos vertellen wat hij het mij gemaakt en hoe het tot de gier ging en hoe het heeft gekrakt. Toen alle mensen beiden al laat dit overal en op haar knieën dankte toen het weer was gedaan. Als den boom is kost vertellen van liefde en van hart, de herinnering die zitten, de scherf van een granaat, maar ook zitten de hartjes, waar en de piel doorstukt, hoe iets met een mes gesneden, getuige van geluk. Als den boom straks koos vertellen hoe zijn leven is vergaan,
zorenregen, al jaren het doorstaan. En zette wazelvotten, die zongen voor mij een lied. Maar niemand in het nachtwet, omdat je er nimmer ziet. Omdat je er nimmer ziet. Beetje minder gitaar. Volgens mij meende ik dat ik de telefoon huurde. Oh, Korkuppers van de Wazelvotten. Och, je zegt uw naam neer. Oh, zeker van de loterij. Anoniem. Ja, dat doen we eigenlijk niet, maar vooruit. Of iemand de jas van 700 gulden heeft gezien van uit de Meertal in Dorgejallis, ja. Ja, wie trekt er ook zo'n dure jas aan? Of wie nou op dit moment hier in de garderobe wil ik ook kijken of dat ding dan misschien hangt. Kom. Straks toen we binnenkwamen hebben we het gezien, hangt nog geen 700 gulden bij elkaar. Nee. Politieke figuren. Gij en wij kennen er diverse. Sommige mensen uit de politiek blijven beter in hun geheugen hangen dan anderen. Maar met Ian is het zo erg dat we er een klein liedje van moesten maken. Daarom schakelen we over naar Politiek Den Haag, naar onze politicoloog Robbie Witteman. Hallo. Hallo, ik hoor vanuit Den Haag dat het hier niet erg stil is. Misschien dat we iets beter geluid kunnen krijgen of dat de zaal misschien iets stiller kan zijn. Dan kunnen we wat gaan zingen, hè? Oké, ja. Oké, vanuit Den Haag moeten we even naar het volgende luisteren. Ja, je moet hier in Den Haag eens rond gaan kijken, daar in die Tweede Kamer. Wat, daar zit er onze stem altijd ja of nee, daar knikt. En dan uren aan een stuk daar al moet luisteren of ouwe hoeren. Als je dat eens echt heel nuchter doet bekijken, weet je dat je schrikt. Oh, Den Haag, met je politieke zeilen. Wim Piekok, Ruudje en mij weg, toch zo fijn. Oh, Den Haag, als ik in Dallas niet kan ruilen, dan blijf ik huilen, wil ik geen Hagenees meer zijn. Oh, sweet Dallas in. Wat vind je nou van, o eigenlin? Van verre zie je een dolle min, maar van achter liegt de krek, ons wasmachine. Maar van achter liegt de krek, ons wasmachine. Dankjewel. Burgemeester Moer, hè? Goedenavond, eerlijkbare. Goedenavond. Gij zukt door al die toestanden een klein bandje. Waar ook geen beeld aan kunt vallen. Of wij hier in Horst wat hebben. Tja. Zeg, misschien burgemeester van de Schaak. Fijn groen, dikke boren. En dan kan het niet gauw kwaad uur. Oh, dat lijkt er wel wat.
Ja, maar we moeten wel eerst contact opnemen met Huub van Lieshout, goed met jou verleggen, want Tim meent dat hij dat nou is. Wat hebben we in Horst toch voor een prachtig winkelcentrum. Fantastisch. Kijk alleen eens naar de klierwinkels. Nee, naar de klierenwinkels, naar de klierwinkels. Maar wat is toch goed en wat is toch slecht van? En om daarachter te komen hebben we een vergelijkend ware onderzoek laten is stellen. Goedgekeurd namens de Nederlandse huisvrouwen. En de voorzitter is niemand minder als onze prominente Frank Govers. Hallo allemaal. Oh, wat leuk om weer hier te zijn. En was het ook alweer? Oh ja, Horst. Ja, echt leuk hoor. Wat was er allemaal aan de hand, Corrie? Oh ja. Nou Frank, geen grapjes. Vertel eens, wat vond je ervan? Waarvan? Van het vergelijkend ware onderzoek. Oh ja, dat heb ik in mijn handtasje zitten. Moet ik even kijken. Oh, wat zit er nog in hoor? Oh, die heb ik vanavond ook nog nodig, ja. Sorry. Nou, oké. Ik zal eens even beginnen. Oh ja, nou weet ik het weer. Het waren heel erg leuk en ook heel erg veel mooie kleertjes. Maar toch, de kleurtjes die vond ik toch wat minder. Ja, misschien met robijn, fleur en fijn. Ja, daar zijn we weer. Oh, zou het toch misschien geheel anders zijn geweest, Corrie en Cornuiten? Maar concreet, wat vond je nou bijvoorbeeld van modehuis Telen? Nou, concreet vond ik Telen, daar krijg je gewoon de kleren van. Oh, maar ik liever niet, nee, ik niet. En ik heb niet eens een hele leuke knul gezien. Oh, verdorie. En wat dacht je van Zeeman? Zeeman? Je zou wel gek zijn als je daar ging halen. Oh. En van den Brekel? Van den Brekel? Ja, ik bedoel Grim. Oh, je bedoelt Grimbergen. Oh, ja, nou zeg. Dat vond ik heel leuk. En er stond ook zo'n flinke, jonge, gebruinde man. Nou, ik moet zeggen, dan kunnen de kleren me niet veel meer schelen. En van Och dan, met dat nieuwe pand? Van Och, ja, die hadden hele leuke klinkertjes voor de deur liggen. Maar toch, wat ik zag, hong niet bij Van Och. Nee. En Frank, bij Van Wel dan? Van Wel? Nou, dan weet je het wel. Mode van gisteren, mode van toen. Misschien wel iets voor na jullie pensioen. Nee, jongens, zonder flauwekul. Ik moet echt zeggen, voor mij heeft toch duidelijk gewonnen dat knusse stulpje daar neven de kerk. Ja, echt van die leuke kleertjes en frisse Italiaanse kleurtjes. En het was ook zo prijsbewust, geloof ik. Je bedoelt die Fanny? Ja, die Fanny, ja. Was ook echt heel prijsbewust. Prijsbewust, ja. Prijsbewuste loos zullen bedoelen. Ja, ik zeg toch ook geloof ik, Mallard. Ja, man. De ganse familie is doorgewend. Daar kan ik wel een liedje van zingen. Prijsbewust. Ik vroeg les aan moest Toos en Truus en Hannie. Ja, zeg me eens, hoe vind jij die Fanny? Dat ding daar op het plein van Sint-Lambertus. Gij weet toch wel die glazen mussenkuur. Toen zagen we Toos en Truus en ook ons Hannie. Die waren nog maar eens bij die Fanny. Ons Toos viel flauw en Truus kreeg een beroerte. En Hannie was de ganse dag van slaag. Die Fanny. Ook kleren die zien al iets te duur. Die Fanny, dat kan niet. Maar daar weten we wel wat voor. Ge verander manieren en zeg
voor alle klieren. Geld voor de prijs in lieren. Alle klieren, mille lieren. Dan is iedereen content. Verander uw manieren, zeg voor alle klieren. Geld voor de prijs in lieren, is iedereen content. Dat kriede in volle tent. Is iedereen content. Nou, het wordt niet meer gepland, maar vooruit. Met wie? Om het Ger Poels uit de school staat. Oh. Zeg Ger, van waar uit België? Van uw oud huis wat je verkocht hebt? Of van uw nieuw huis waar je niet meer mogen wonen? Ja, sorry huur, een grapje. Waar je nou moet blijven? Ja. Ik weet wat. Rensdaal. Ik weet wat. Je kreeg wel in de woonwagen van de gemeente voor het subkamp. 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 Wordt er heel en giftig in de zaal. De gemeente is schuld en daarom een leeg hok of een paar kamers in het gemeentehuis. Die domme sloop. Nee, Ger. Nee. Afgesproken is, in het gemeentehuis slopen er al zat, dan moet ik niet meer bij slopen. Nee. Hoi Ger. Het laatste liedje wat we je gaan zingen, dat is een liedje en het gaat over wat de mensen van u zingen. Van u zeggen of niet van u zeggen. Trekt er al wat van aan of nee? Wie dochter van nee? Mensen durven te leven. De mensen die zien aan uw kleed of de jas, of dat geweld loopt of niet in de pas. Ze wijzen de weg aan zoals je moet gaan, maar zitten verstrikt in hun eigen bestaan. Beoordelen ook aan de hand van uw werk, of dat geweld gaat of niet naar de kerk. De rode wil geven, Mensen! durf te leven. Dat is een luie en die werkt hard. Die het gerdine, die zien al zo zwart. Dat is een fiemel, die is nooit klaar. En hij heeft een ander, ja heel zeker woord. En wat die zich menen, die leven op stand. En zij heeft al altijd een gaat in de hand. De rode wil geven, Mensen! durf te leven. Das en een zeiker en deen en een leul. Das en een rare en ik zoek te veel. Motte dat zijn man wat doen die het vaat. Ik vroeg me altijd af hoe dat toch zo kan. Die hebben ruzie, dat kunnen we zo zien. Hij is er altijd een uur zitten neer. De rode wil geven, Mensen! durf te leven. Geleft maar je leven, geleft iedere keer. Kijk niet naar ander, ja luister niet meer. Vroeg ook niet af of dat het ze zeent. De kop in de huugte, de neus in de wind. Vlieg door de lucht, man, en kom uit de kuil. Spring met uw vrouw nog eens naks in het huur. De rode wil geven, Mensen! Durf te leven. Dat zal maar mij zingen hoor. Ik krijg geen precies als je het wel doet. Ik kan niet meer, ik kan niet meer. En dan doe ik het toch weer, ik ga nog een keer. Ik ben wel vrijgezel, misschien wel min geluk. Maar door de vaste oven, dan haal ik ook mijn stuk. Ik kan niet meer, ik kan niet meer. Maar één ding weet ik zeker, dit is de laatste keer.
nog wel voorbij. Het was een beetje koud, omdat ik toch wel van een lekker glasje hou. Ging ik naar een caféke, zat mee aan de vet. Ik viel los van de kruk, ik zat er nog maar net. En zo was toen de andere woeie gewoon. Cause ik had nimmer blijven staan. Ik heb pas altijd pech en gluurt maar wat ik zeg. Hey, ik kan niet meer, ik kan niet meer. En dan ben ik het dag weer, ik kan hier een keer. Ik ben wel vrijgezel, misschien wel mijn geluk. Maar door de vaste avond, dan haal ik nog een stuk. Ik kan niet meer, ik kan niet meer. Maar één ding weet ik zeker, dit is de laatste keer. Ik vroeg me wel eens af, waar heb ik dat toch van? Dat ik met vaste avond dat nooit meer laten kan. Hij me voorgenomen, dit is de laatste keer. Wat nog het hier in Schelle, dat is er mij niet meer. Hij wilde dinsdags naar de bruiloft gaan. Daar zullen meisdonissen staan. Ik heb pas altijd pech en gluurt maar wat ik zeg. Ik ga niet meer, ik ga niet meer. En dan doe ik het toch weer, ik ga naar hier niet meer. Ik ben wel vrijgezel, misschien wel mijn geluk. Maar door de vaste avond, dan haal ik ook de stek. Ik ga niet meer, ik ga niet meer. Maar één ding weet ik zeker, dit is de laatste keer. Ik ga niet meer, ik ga niet meer. En dan doe ik het toch weer, ik ga naar hier een keer. Ik ben wel vrijgezel, misschien wel mijn geluk. Maar door de vaste avond, dan haal ik ook de stuk. Ik ga niet meer, ik ga niet meer. Maar één ding weet ik zeker, dit is de laatste keer. Hey! Leef Dreumel en beneden kids, Jacques Kupers en een jong van gewapend beton just gezet. En een kerel den uit die echt wel in al de registers opentrekt. Omdat ik ga niet meer, maar toch vul ik zoals een ondertoon zo van. En ik ga zo geer, en ik ga zo geer. Ik weet het, gisteren hebben we even nog een discussie gehad of hij wel vrijgezel is. Maar Jacques, dit is nou toch wel voorzien van een leef broedje. Hè? En we hebben een goed advies meegegeven, hè? Wat we gisteren ook hebben gezegd. Vrij veilig, hè, jong. Leef Dreumel en Kees. Het circus kent zijn hoogtepunten en in het circus, als er een salto mortale begint, dan beginnen de trommelaars van de orkest beginnen dan te roffelen op die tafel. Want we gaan beginnen te roffelen voor de nummer 1 van de liedjesavond. En laat even horen dat er temperament in die zaal zit. De nummer 1 van de liedjesavond. Antje van de Munnekool, Nacht Dreumelechtig. Behalve in de vastenavondstijd, dan is met hen veel gauw genoeg kwijt. Nog dreumelechtig en alleen de dachtig, maar dat is niet om mee te zeggen. Ik heb zo'n oude kop nog niet. Nog dreumelechtig, gooi naar de verte. Dat maakt toch helemaal niks, zoek er altijd nog. Met vastenavond speelt de leef iets graag en rol. Als ik zo blieb, haal ik dat nog jaren vol. Met vastenavond speelt de leef iets graag en rol. Als ik zo
zo blij, had ik dat nog jaren voor. Ik voel me nog altijd even lekker. Als het even gaat, doe je ook nog wat gekker. Me is zo oud, ja, zoals je wil. Als dat niet is dat uw eigen schuld. Nog dreumen en thee, en alleen de dag thee. Maar dat is niet om mee te zien. Ik heb zo'n en al de kop nog niet. Dreumen echt thee, gooi naar de verte. Dat maakt toch helemaal niks zoet. Ik heb altijd nog met vaste oven speelt de leeft die graag en rol. Als ik zo blieb, haal ik dat nog jaren vol. Met vaste oven speelt de leeft die graag en rol. Als ik zo blieb, haal ik dat nog jaren vol. Nog dreumelen thee en alleen de dag thee. Maar dat is niet om mee te zien. Ik heb zo'n en al de kop nog niet. Nog dreumelen thee, gooi naar de verte. Dat maakt toch helemaal niks zoet. Ik heb altijd nog met vaste oven speelt de leeft iets graag en rol. Als ik zo blieb, haal ik dat nog jaren vol. Met vaste oven speelt de leeft iets graag en rol. Als ik zo blieb, haal ik dat nog jaren vol. Als ik zo blieb, haal ik dat nog jaren vol. Ja, dat denk ik. Echt, wow.
Alsjeblieft. Tja. Da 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 da. Lord, always sing. Lord, always hear. Lord, always hear. Lord, always hear. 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 Lord, always zingen, huren. Lord, always lekker gewoon. Daarvoor is zoete kuren. Daarvoor doe ik te gewoon. Daarvoor doe ik te gewoon. Daarvoor doe ik te gewoon. Zo. Ja mensen, daar stonden we dan in Horst. We komen net van een ander optreden af. Het Maar- hij niet veel geschild, of we waren niet geweest. Trek op het idee. Ja, dat zit namelijk zo. Wij als milieuvriendelijke groep hebben besloten een fort met het openbaar vervoer nog als optredens te gaan. Dat is beter voor het milieu. Maar met al die slechte verbindingen hier in Limburg, valt dat wel biestig tegen. De bus naar het treinstation wordt alvast een kwartier te laat. Nou ja, zeggen we tegen elkaar, wat is nou een kwartiertje op een gans mensenleven? Maar jammer genoeg was daardoor wel net een trein vertrokken die wij moesten hebben. We zorgen hem nog net wegrijden. En gelukkig hoefden we maar een uurtje te wachten op de volgende. En ik wou wel heel hard aanrijden. Ja, wie zei je nog lachen tegen elkaar? Volgens ons stopt in, hè? Maar dat stopte dus echt niet. En een intercity was het. Nou, eindelijk kwam dan toch nog de goede trein. En er was gelukkig plaats zat. Om te staan. Om een lang verhaal kort te maken, we zien nog veel geduid toch hier aangekomen. Maar we vragen ons toch wel af waarom wij in Limburg altijd de dupe zien. Want in de Randstad hebben ze het netjes voor mekaar met trein en bus. Niet het Limburgse geplaar. Nooit gegooid bestemming, ook geen aansluitende lijn. Waarom kan het hier niet als in het westen zien? Het antwoord is aan Hanja Meijewegge. Ik ben Maaike Wegge. Ik heb het voor het zeggen. Ik wil
o heus niet beste, maar mijn belang ligt in het westen. Mijn carrière heb ik goed gepland. Ik wil het schippen tot minister-president. De carnaval staat weer zo voor de deur. Maar is zo ook weer voorbij. Jongens, niet getreurd, want dan komt toch de lente. Vlindertjes, vogeltjes, bijkens, bloemkes, potgrond. Potgrond? Daar komt de lente, daar is de zon. Ik hoop dat het groene gauw weer zal komen. Mijn plastic krokus stiert al in blui. En de bledjes kriegen bomen. Mijn vrouw en mijn kat zien allebei krols. Het veld mee moeilijk ze rustig te houden. Ik zal binnenkort weer een heleboel nestjes moeten bouwen. Daar komt de lente, daar is de zon. Ik hoop dat het groene gauw weer zal komen. Mijn plastic krokus stiert al in blui. En de bledjes kriegen bomen. De bloempet barsten op een metien. Knallende mechjes, ontbloedende kuiten. De bouwvakkers hebben nog een kalme tijd. Waar iets hem nog te fluiten. Daar komt de lente, daar is de zon. Ik hoop dat het groene gauw weer zal komen. Mijn plastic krokus stiert al in blui. En de bledjes kriegen bomen. Daar komt de lente, daar is de zon. Ik hoop dat het groene gauw weer zal komen. Mijn plastic krokus stiert al in blui. En de bledjes kriegen bomen. In het kader van wie stong wo het meest, hebben wij een jaar lang bijgehouden welk hoorstergezicht het meeste in de kranten stond. Nou ja, natuurlijk op een goeie gedelde derde plaats Arie Stas en natuurlijk ook Gert Driessen. Stop maar, stop, staat. Op een tweede plaats Dr. Anders Vassol, burgemeester van Horst. Oxaat. Maar op een schitterende, overweldigende eerste plaats is geëindigd Bartje Melodies. En wij vroegen Bart, waarom? Vroeger was ik nog een heel klein Bartje. Niemand had nog ooit van mij gehuurd. Maar van een dubbeltje werd ik een kwartje. En ik werd al snel bekend in de ganse buurt. Nou stooi ik in de krant en lag ik heel charmant. Dat doe ik keer, dan weer ik populair. Al kijk ik mij wat zwoel, dat het voor mij een doel. Zien goed
grootste wens. De Nijen Druimelprins. Wat is dat tegenwoordig toch een gedeu? Vroeger geen enkel parkeerprobleem. En nog geen parkeerwachter. Sinds de pief weer rondloopt te spinzen, mocht in trein niks meer. Vroeger zette dat stuk blik neer krek worden wordt. Reek voor de deur van de winkel. Onder het mom van laaien en lossen. Tegenwoordig loopt de van parkeerplak 1, 2, 3, 4 of 5 naar de winkel. Geleid o winkelkerken ramvol. Wiets te vol om door mij gans terug naar een auto te lopen. En dan denkt hij, zou ik hem gewoon halen? Zou ik dat durven? Weet je wat? Ik doe het. Het is toch maar voor even. Ik dus snel een auto halen, huppakee dat grijderen, kerken terugbrengen, terugsprinten. En ja, daar stiert hij. Waarom? Waarom parkeer jij hier zo stom? Waarom parkeer jij hier zo stom? Kijk door het is op parkeer meneer. Oh, daar. Ja, daar. Bonnen schrijven doe ik toch zo geer. Kunt die stiekem aanzetten, zou je op ons letten? Ja, natuurlijk. Met schuinsparkeerders maak ik korte metten. De wandelende parkeermeter met zijn alt harmoniepak is wel erg fanatiek, hoor. Wat mij laatst overkomen is, om een zaterdagmorgen loop ik met mijn zoontje in de wandelwagen naar de bakker. Het was er hartstikke druk, dus ik dacht, ik parkeer mijn kindje hier even boete, lekker in het zonnetje. Kom ik terug, wat mende, het dat jongske een briefje tussen zijn lippen hangen. Wat bleek dat te zien? Een bon voor fout parkeren. Waarom parkeer jij hier zo stom? Werkeloosheid is met Ian gedaald. Het blieft het volk wat meebetaalt. Aan zo'n schieve kieker hebben we lak. Zeg, mooi doe niet mij, ieder zien vak. Sorry. We gaan nou een paar uurtjes terug. Het is namelijk zaterdagmorgen. Krantje lezen, tas koffie. En dan ga ik eens lekker wat spullen kopen om voor mijn eigen wat te klussen. Zegt mam. Niks voor uw eigen klussen. Zou je eens niet eindelijk dat tuinhekje gaan maken? Vol goeie tegenzin giet pap aan het tuinhekje. Maar hij mist gelukkig Ian plank. En daar moet hij nou voor naar het mekka van de klussers. De boomheert. Laila, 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 la lam. Laila, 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 la lam. Hoppa!
zondags mergens met lagen en ger. Pap naar de bouwmeer, het is weer zo ver. Hij had een gelusje, maar mis nog geen plank. Geef mam gauw een kusje, ik blief niet zo lang. Zien ogen die glinsteren, wat leed op toch veel. Hij begint dat te laaien, het wordt hem te veel. Bouten en boeren, wat verf en een kwast. Al is het niet nodig, het komt toch van pas. Ding dong! Deze week in de aanbieding. Diverse soorten tuingereedschappen. Op de houtafdeling een spectaculaire schroothoop. Herstel, een hoop schrootjes. Van niet 1, niet 2, maar liefst 21 vierkante meter. Tevens in de aanbieding deze week 25 rollen ongebruikt wc-papier voor een wegveegprijsje. Herstel voor een weggeefprijsje. Laila, la laila, la laila, la lam. Laila, la laila, la laila, la lam. Hoppa! Hebben, alles hebben, dat heb ik nog niet. Alles kopen, joh, al wat er leed. Een schub en een schoefel, een schier voor de heg. En voor de slopkamer op het plafond bruine kringen zitten die ik er bij witte tekst in mijn handen kregen 21 vierkante meter schootjes uit de aanbieding. Ook nooit nee weg. De klus wordt vergeten tot man weer is zeurt. Dat het maken van het tuinhek nog niet is gebeurd. Maar pap mist je een plekje, gaat de winkel weer recht. En wat die zit liggen, dat heeft hij nog niet. Schroeven, die schroeven die heb ik nog niet. In de aanbieding beeldige verdikkelde schroeven. Spijkers kan ik altijd gebruiken. Tevens een grote partij roestvrij stalen spijkers met koppen in kilogramsverpakking. Oh, kijk daar, wat een schoon grote traplier. Die heb ik nog niet. Maar die mocht ik nooit kopen van de vrouw. Weet je wat? Dan neem ik voor dat mens een bloempje mee. Is die ook wat tevreden? Deze week bij aankoop van een traplier een gratis bloempje voor de vrouw. 50 meter tokstrip en... God mijn jaar! Wat een schoon keuken! Een keuken! Kocht het bij u in huis? Koop dan bij ons een keuken. Dan heb ik alles wat mijn hartje begeert. Was ik kant vergeten. De vrouw heeft nog waspintjes nodig, maar die hebben ze lichtig. Helaas, de laatste waspin is aan uw neus voorbij gegaan. Laila, la laila, la laila, la lam. Laila, la laila, la laila, la lam. Laila, la laila, la laila, la lam. Laila. Zeg, buurman. Ja? Over 5 minuten, dan begint het wat. Wat? Dat programma, het spijt me. Oh ja. Zeg, jij kwam toch bij mij kijken? Ja, bij jou vanavond. De chips die het kloor, het kan beginnen. De zakdoek keurig opgevouwen. Vanavond gaan we lekker beuken. Er wordt mij heel wat afgeschouwd.
televisie aan, lekker gedoucht, de vrouwtjes zien naar het kine. En je kwam echt heel 5? Nee. 4? Nee, 6. 6? Oh nee, 4. Stil, ik heb hem. Mooi liedje. Het spijt me, vergeef me, anders kan ik het niet zeggen. Er is van alles uit te leggen, nog een lange weg te gaan. Het spijt me, het spijt me, het spijt me zo. Maak jij het goed vanavond? Goedendag, meneer. Wat moet jij hier? Ik koop geen bloem aan de deur, ja? Ik verkoop ook geen bloemen. Ik ben van het programma Het Spijt Me. Ja, weet jij? Dat krijg jij ze niet op, zo de flikker met die bloemen van nou, hè? Luister even, meneer. Luister even. Ja, heel even staan. Deze bloemen, die krijgt u voor niets. Iemand wil u deze bloemen aanbieden omdat hij in het verleden iets heeft gedaan wat hem ontzettend spijt. Met dit bloemetje wil hij het goed maken. Dat is ook niet veel. Heeft u misschien enig idee van wie dat bloemetje zou kunnen zijn? Nee. Het is iemand van uw familie. Dat kan ik alvast verklappen. Van mijn familie zeker, begint hij daarover? U heeft toch wel eens ruzie gemaakt met iemand, of niet? Ik maak nooit geen ruzie, ja? Zeg je, is dit vies, smerig, oud vetje? Soms van mijn zuster die ik al voor 20 jaar niet gesproken heb? Nee. Dat is eigenlijk leuk. Ik zie het. Het is van mijn broer, die nou notabene bij mijn vrouw woont. Nee, het is iets verder weg in de familie, moet ik eerlijk zeggen. Nee, zo wij kan ik niet denken, hè. Zeg, je wilt toch niet zeggen dat dit schoon, beeldig boeketje van mijn enigste nomen gratis? Ja? Mende jij dat? Ja, het is inderdaad van ome Grat. Ome Grat heeft ons verteld dat hij iets goed met u wilt maken. Kunt u misschien... Oh, die stomme flikker. Maar wat is er dan in het verleden gebeurd dat hij het goed met u wilt maken? Nou, meneer, dat zal ik jou precies vertellen, hoor. Mijn ome Grat zal op mijn wagen naar je bent gaan leggen, hoor. En toen heeft hij er van die ouwe opgeleid. En ik zeg nu tegen hem, hè. Ik zeg, dat doet jij nooit niet meer, hè. En meneer, sinds dan heb ik hem nooit meer gesproken. Sinds dan. En hoe lang heeft u elkaar dan al niet meer gesproken? Nou, dan moet ik waai terug. Dat is zeker voor 2 weken. En dan moet jij geloven, hè. Dan moet jij geloven. Dat kwam elke maandag, dan een dinsdag, dan een donderdag en dan woensdag dan tussendoor. En op zijn vrije dag kwam hij bij ons een kumpje koffie zuipen, hè. En nou had goeie loon met elkaar, gauw bakken. En nou is dat allemaal voorbij. Nou zie ik hem nooit niet meer, meneer. Met dit bloemetje wil hij het goed maken. Dat vind ik wel schoon, hoor. Wat zou u nu nog tegen ome Grat willen zeggen? Meneer, mende jij dat mijn ome Grat hier is? Nee, in de camera. Oh. Ome Grat. Als gij bij mij van die mooie, extra brede, goed geproliveerde,
Fonkel nou, bent op met een open leed. Vergeef ik ook alles. Beuken is voor ons het mooiste wat er is. Laat het tronen nou mis gaan, dat is niet mis. Hoe gaat? Beuken doken de o zo lekker laten gaan. Het is niet te laat, zo lekker naad, zo'n dikke troon. Het is dat getwet, dat Hilversum et van o troon. Bedankt. Er is een tijd van komen en er is een tijd van gaan. De tijd is nou gekomen, maar we blijven nog even staan. Maar we blijven nog even staan. Ons de verrust om veel klaar. Misschien wel weg tot volgend jaar. Wij zongen hier met veel plezier. En lusten nou een putje bier. De oven is nog lang niet om. We drinken een puur of halve. Het is zo gezellig. Ja, ja, gezellig. De oven is nog lang niet om. We drinken een puur of halve. Het is zo gezellig. Het is zo gezellig. Het is zo gezellig. Pa, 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 pa. De oven is nog lang niet om. We drinken een puur of halve. Het is zo gezellig. Het is zo gezellig. Het is zo gezellig. Bedankt meneer, bedankt mevrouw, dat gij dit nog huren wou. Maar wat nou? Hey, zeg eens gauw. Ons tekst is op, wat een strop. Daar verzint hij nou wat op. Maar wat daar?